was in ieder geval erg prop. Ja, ja, tuurlijk. Ik weet dat zo niet. Hey, niet filmen, hè? Gewoon kerst met t-shirt. Natuurlijk wel filmen. Jongens, even zwaaien. Kom op, even uit je dak gaan. Draai je eens op. Nee, niet. Ik vind mijn t-shirt niet. Jammer. Noches! The police! Yay! En dan moet ik niet meer meemaken, want je zit mee, dan kan ik echt niet meer mee. Oké, we hebben hem.